Vandaag in Dwars door Limburg. Stan neemt ons mee naar de muziek in Horst aan de Maas. Milica over de nieuwe Biep, vestiging in Kessel. En Roger heeft natuurlijk nieuwe films meegenomen. Goed dat je kijkt. Welkom alle drie, Roger, Milica en Stan. Ik blijf gelijk bij jou hangen, want ik ben heel benieuwd naar jouw culturele nieuws van deze week. Ja, ik heb wat leuks meegenomen. Vertel. 10 mei is het Cultuurnacht in Venray. Ah, Cultuurnacht. Cultuurnacht. En wat gaan we doen op Cultuurnacht? Ja, je kunt van 7 tot 11 door Venray, door het centrum gaan struinen. En ook op verborgen plekjes in Venray is van alles te doen. Internationale kunstenaars, ook regionale kunstenaars, muzikanten. En ja, je kunt eigenlijk gewoon gaan ontdekken. Loop rond en zie wat de avond je gaat brengen. Klinkt heel vet eigenlijk. Ja, ik ben ook heel benieuwd. Gratis? Het is gratis, nou, ja. Oké. Bijna niks meer, hè? Maar, nee, tof. Ik ben in. Dag voor Moederdag, dus dat moet goed komen. Zijn we voorbereid op Moederdag? Een beetje overtuigd. De mama's hier aan de balie hopen dat dit wel geregeld is. Dat de rest is voorbereid. Dat de rest iets voorbereidt, ja. Heel goed. Milica, het is mei. Ja. Boekstartweek is begonnen. Ja, de maand van de boekstart, ja, dat moet ik zeggen. Ja? 24 mei is de boekstartdag. Dat is al 5e keer. Het is een nationale dag die aandacht besteedt aan boeken en lezen voor de kleinste, voor de baby's en dreumes. En we hebben besloten, we doen niet boekstartdag, we doen gewoon boekstartmaand. Dus de hele maand mei is er in alle onze vestigingen allerlei activiteiten rondom lezen voor de kleinste kinderen. Ik kan even nu over mei vertellen. Dat is op 10 mei bijvoorbeeld. Gaan we een boek kiezen over hoe verzorg je jouw knuffel. Kus je erop. En dan gaan we gewoon knuffel spelen en lezen. En er zitten ook onze boekstartcoaches op die dag. Die gaan ouders adviseren over hoe lezen voor echt hele kleine kinderen. Welke boeken kan je voorlezen. Wat voor gesprek ga je leiden met de kinderen tijdens het voorlezen. Dus het wordt keileuk. Maar we hebben het ook echt over 0 tot 2 jaar, hè? 0 tot 2 jaar, klopt. Heel klein. Maar nou, die praten nog niet eens goed. Dus waarom is lezen nou zo belangrijk voor de kleintjes? Kijk, ook als ze woorden nog niet kennen, dat gaat om taalontwikkeling. En het is heel belangrijk dat ze taal horen. Dat ze ook verschillende woorden horen. Niet alleen kleine woordjes en een babbel. Ja? Ja. Nee, en dan gaan ze gewoon verder beter ontwikkelen qua taal. En baby's vinden voorlezen of gewoon verhaaltjes leuk. Vinden stemmen leuk. Ook die boeken die voor die leeftijd... Ja, ik heb hier deze boekstartkoffertje. Die krijgt iedereen van 0 tot 2 jaar. Alle kinderen van 0 tot 2 krijgen boekstartkoffertje van ons. Als je lid wordt van de bibliotheek. Ja, klopt. En dat is gratis. En dat is gratis, ja. Hier staan 2 boekjes en dan zie je wel de boekjes voor hele kleine kinderen. Er zit heel weinig tekst. Ja. Er zit vooral plaatjes en er zijn ook boekjes die je kan voelen. Hier bijvoorbeeld allerlei verschillende stofjes achter. Want het is gewoon belangrijk voor ontwikkeling dat ze dit allemaal meemaken. Dus je kan niet vroeg beginnen. Nee. Ook als ze in buik zijn, dan zeggen ze ook dan voorlezen, zingen, dat helpt altijd. Voorlezen gaat veel meer over de interactie dan over de woordjes en het lezen. De woordjes komen later, maar het gaat echt om taal ontwikkelen. Ja. En het maakt niet uit in welke taal je ook voorleest, als je voorleest. Als je dus het is, en dat is toch leuk, of niet? Vinden jullie dat leuk? Heel leuk, ziet leuk uit. Ja. Nou, vind ik. En ik moet zeggen, kinderen als ze zo'n koffertje krijgen, zijn ze heel blij. Ja, dat geloof ik wel. Ja, dat is toch een cadeautje dan. Ja. Ik kom straks even bij jou terug, want je hebt ook een mooi boek meegenomen. Hè? Klopt. Maar eerst ben ik heel erg benieuwd, want 3 films. Ja. Dus het wordt smullen. Eentje bewaren voor straks, zullen we 2 doen? Ja, dat is goed. Nou, ben benieuwd. Vertel. Ja, ik begin met de nieuwe Johan Nijhuis film. Die kennen we misschien van Verliefd op Ibiza, Verliefd op Cuba. Er zijn er nog een aantal. Hij heeft een feel-good movie gemaakt met Jan Kooijman, Barbara Sloesen in de hoofdrol. En het gaat over een vrouw, Vera, en haar 3 dochters. Na het overlijden van haar man besluit ze om de marathon te gaan lopen. Ja, dat gebeurt natuurlijk. Daar moet je niet alleen mentaal, maar zeker ook fysiek goed voor zijn. Ze proberen hard te gaan trainen. Maar het is natuurlijk een film over emoties, doorzettingsvermogen, grenzen overgaan. Dus ook wel een film met een lach en een traan. Dus ook als je niet van de sport bent, de moeite waard. Heb je een sneak preview toevallig? Ja, we kunnen een stukje kijken. Gaan we doen. Papa zei altijd dat hij wou uitgestrooid worden in het water. Voordat we dat allemaal gaan doen, gaan we eerst papa's laatste wens vervullen. Met hem de marathon lopen. Wat? Ik heb jou nog nooit zien rennen. Ik zou jou er ongetraind nog uitlopen. Oké, weddenschap. Als ik sneller ben dan jij, dan vraag je mij ten huwelijk.
Ik kan niet eens 400 meter rennen, laat staan 10,5 kilometer. Jawel, dat kan je wel. Dit is niet jouw baas. Je moet gewoon meedoen. Waar blijft hij nou? Wie? Onze trainer. Hebben we een trainer? Aan de bak. Jij weet het antwoord voordat ik het kan vragen. Maar ik besef het vaak. Zei toch dat hardlopen niks voor jou was? En als ik er niet Weet je hoe lang geleden het is dat een man iets liefs voor me heeft gedaan? Ik wil ook een te groot gezin. Verliefd tot de laatste dag. Dat is wel mooi. Morgen. Dan lopen wij samen de marathon. antwoorden, we blijven altijd je dochters. Dat ziet er alvast veelbelovend uit. Het is tegenwoordig allemaal een beetje in de stijl van oogappels. Hè? Kennen jullie dat? Ja. Ik vind dat wel een mooie stijl waarin gefilmd wordt eigenlijk. Dus ik ben wel om. Ja, goede Nog eens, opmerking. hoe heette die? Dochters. Dochters. Ja. Ik moet gelijk denken aan dat liedje. Hè? Kan ik ook niet helpen. Maar dat heeft daar niks mee te maken. Nee. Het is gewoon een goede film. Nee, het is gewoon een hele leuke film. En nummer 2. Ja, dan gaan we toch naar Mission Impossible. Natuurlijk een hele oude franchise. Ja. Ook weer met Tom Cruise natuurlijk. Ja, is er niet uit weg te denken. The Final Reckoning. Is dit de allerlaatste in de reeks? Durf ik niet te zeggen. Maar het is wel deel 2. En deel 2 gaat eigenlijk verder waar deel 1 eindigde. Dus ik weet niet of Dat is jullie het gezien meestal zo hebben. wel, ja. Ja, hij gaat ook echt perfect zo verder. En nou, Tom moet natuurlijk de mensheid wederom beschermen tegen een allesdodend wapen. Uiteraard. Is dat een plaatje uit de film? Ja. Die man die wordt toch niet ouder? Nee, lijkt alleen maar een jongen te Is worden. dat nou? Zie je dat, Milica? Ja, je ziet. Hoe oud is die nu? Ik meen toch dat hij echt rond de 60 jaar is. En het mooie van die man is, hij doet bijna alle stunts ook zelf. Ja, dat heb ik ook gelezen ergens. Het meest gevaarlijke maakt Dus, niet uit. ja. Ik bedenk net een leuk cadeautje voor Moederdag. Laten we een stukje gaan kijken. This can't all be true. Every word. CIA Black Vault break-in. Am I reading this correctly? The Kremlin bombing? In fairness, the bomb was actually meant to kill him. He gassed a security briefing. That was just 2 months ago. This explains the handcuffs. It's still not clear why he's here. If we want to bring the world back from the brink, we have to deal with him. Should he choose to accept? Ja, het is wel... is het wat? Ik vind, ik durf bijna niet te zeggen, maar mijn film waar ik meest van spanning word, zijn vaak films van het einde van de wereld. Weet je. Dus dan kijk je, weet het gaat fout en dan komt iemand, die redt ons allemaal. Dan ga je gelijk naar bed. Ja. Nou, Dus dit soort film vind ik echt heerlijk. Ja, snap ik. Ja. Ik hoor net van de redactie dat hij 62 is. Oh, doet hij goed? Dat is heel netjes, hè? En bereid je vooral voor op een lange zit, want een kleine 3 uur duurt de film. Maar hij draait al? Of, Hij draait eind mei in de bioscoop. Nee, maar dan kan dat nu prima met een waardebon aanstaande zondag. Wij zitten gebakken, denk ik. Te wachten. Ja. Straks nummer 3. Ik ben heel erg benieuwd. Eerst ga ik naar Stam. Er is een festival. Ja, Nixpack Festival gaat weer plaatsvinden. We hebben al lekker afgetrapt in Horst aan de Maas afgelopen tijd met Brilpop onder andere. Nixpack is gewoon hartstikke leuk. Is in Horst, wordt georganiseerd door OJC Nix. En wat ik daar heel leuk aan vind, is dat het echt midden in de woonwijk ligt. Dus ja, er zullen ook wel mensen een beetje last van hebben af en toe, maar het zijn er maar een paar, denk ik. En er staan ook heel veel artiesten uit de eigen regio. Dus bijvoorbeeld Cellarpix, een goede harde metal spelen die, maar ook Kezus Christus. Eigenlijk de Horster disco-god, noem ik hem even gekscherend. Dus je kunt daar gewoon heel veel leuke dingen gaan ontdekken. En dat is tof. Wanneer en waar gaan we naartoe? 16 tot en met 18 mei. 16 tot en met 18, dat is een veelbelovend festival. Gelijk een heel weekend. Lekker. Ja, en het is ook niet standaard 18 plus. Dus je mag, als je 15 bent, mag je er binnen. Dus mag je al kennis gaan maken met de subculturen die je daar allemaal kunt gaan ontdekken. Ja. En je zei dat gaat plaatsvinden midden in de woonwijk. Welke woonwijk? Gewoon in Horst. Beetje voorbereiden, hè? Ja, dus dit is bij OIC Nix zelf. Dat ligt aan de Doorgaatstraat. Dus de mensen zullen wel wat gewend zijn, maar het zal net iets meer zijn dan normaal. Ik ben wel heel benieuwd. Want het is voor het eerst, hè?
Nee, is al volgens mij de 10e editie of zo. Oh, dat is normaal binnen of is het nu ook binnen? Ja, het is een stukje buiten, maar merendeel is binnen, maar het is ook een buitengebied inderdaad. Nou. En dan kun je van alles gaan ontdekken. Superleuk. De maand mei begint zich goed te vullen. Dankjewel. Milica, ik lees je dat de Biep gaat verhuizen. Ja, de bibliotheek in Kersel gaat verhuizen naar de Poort, het gemeenschapshuis, met alle andere partners. Ik ga nu proberen in mijn beste Limburgs uit te spreken wat de slogan van de Poort is. Van os, voor os. Dat zeg je prima. Ja, dat heb ik goed gezegd. Ja. Nou goed, dat geldt ook voor bibliotheek. Wij zijn ook van iedereen en voor iedereen. Ja. Dus we vonden het gewoon het meest logisch om daar gewoon naartoe te verhuizen. Het is ook een prachtige locatie direct in de Maas. Dus kan niet fout. En op 29 mei is een open dag van de bibliotheek. Er kunnen mensen komen en ze gaan van alles horen over wat de bibliotheek doet. Maar er zijn ook op die dag allerlei activiteiten van 0 tot plus 50, 60 of zo. Kleinste kinderen hebben een aparte hoek waar ze ook een hindernisparcours kunnen doen. Ja. Dan is het ook voorleesfeestjes. Dan moet ik even spieken, Gravitrax. Dat zijn spulletjes waar je gewoon hele grote knikkerbanen kan maken. Ze kunnen tassen maken. De Heemkundevereniging Kersels eigen sluit aan met een film over de geschiedenis van Kersel. Er is ook een historisch verhaal voor de jeugd, ook Kersel. Ik denk dat ik iets vergeten ben, maar in ieder geval er is heel veel die dag te doen. En dat is al in de nieuwe vestiging? Het is in de nieuwe vestiging, ja. En, je hebt ook een filmpje meegenomen, hè? Ja. Zullen we die eerst gaan kijken? Zeker. Ja. Welkom bij de Bibliotheek Kersel. Ik zal jullie heel kort even snel rondleiden, zodat je kunt zien hoe het eruit ziet. Hier is de zelfservice. Hier leen je dus je boeken om mee te nemen naar huis. En hier leveren je ze ook weer in. Een hele mooie stoel. Nog niet op zitten, want anders krijgen we daar al vlekken erin. Dat willen we niet. Wat jeugdboeken, romans. Daar gaan we naar de toilet. Dat kan als je naar de wc moet. We hebben hier een hele mooie nieuwe toilet. En dan gaan we snel deze kant op. Want dan loos ik jullie weer naar de uitgang. Want ik wil niet dat jullie alles zien. Hè? Dus doei! Kom maar kijken naar de opening. 12 mei zijn we officieel geopend. Doei doei! Ziet er heel erg leuk uit. 29 mei is ook de dag dat jullie open gaan voor het eerst? Nee, we gaan iets eerder open, maar 29 is dan een feest waar... Vaak zijn het van die testdagen om te kijken of alles goed werkt. We draaien een paar weken, maar op die dag kan je echt gewoon alles zien wat de bibliotheek ook doet. Ja. Er zitten ook vrijwilligers van het taalcafé, die kunnen ook helpen en vertellen wat zij doen. Er zitten IDO-vrijwilligers, informatie digitale overheid. Er is een kleurwedstrijd voor schoolkinderen. Vanaf 12 mei volgens mij kunnen ze al bij de Biep wat kleurplaten ophalen. Dus gewoon een topfeest. Topfeest, ja. En de bibliotheek is zoveel meer dan boeken. Dus het is echt het is echt een onwijs leuke plek. Ja, onwijs leuke plek. Dat zeg je heel goed. Ja. 29 mei, schrijf het alvast in de agenda, zou ik zeggen. Dan gaan we terug naar Roger. Film nummer 3. Ja. Ik ben heel benieuwd. Ja, dat is Lilo en Stitch. Misschien zegt jullie dat iets. Ja, ik zag het wel. Maar er staat niet deel 2, deel 3. En deel 1 is al heel oud. Mooie liedjes van Elvis. Ja, 1 is een animatiefilm uit 2002. En Disney gaat door waar ze zijn gebleven met het live-action maken van de animatiefilms zoals Lion King, Mufasa. Onlangs natuurlijk ook Snow White. En nu is het aan de beurt aan Lilo en Stitch. Ja. Wat vind je ervan? Wat heb je ze gezien? Snow White en Mufasa, ja, Lion King? die heb ik gezien. Ja, ik vind het wel heel mooi gedaan vooral ook. Ja, en Lion King en Mufasa, ja, Lion King vooral, die heeft wel echt alle records verbroken. Ja. En dit is een heel ander soort film, Lilo en Stitch. Maar jullie hebben blijkbaar de animatie gezien lang geleden. Er is niks zo goed als Lilo en Stitch. Dat is echt zo feel good. Ja. Het is echt een hilarisch, maar ook een ontroerend verhaal. Het is wel een remake, hè? Ja, dus het is hetzelfde verhaal, maar dan... Ja, maar dat willen we toch? Ja, jij ziet dat eigenzinnige Hawaiiaanse meisje. Ja. En die alien die haar komt helpen met de familie. Ja. Ja, dat is fantastisch. Ze maakten ook al met een maandje geleden Super Bowl Amerika. Nou, ik weet niet hoeveel miljoenen of mensen er dan kijken. Hadden ze 20 miljoen volgens mij. Ja, hadden ze in de pauze hadden ze al een reel klaargemaakt met Lilo en Stitch. Oh, geweldig. Heb je een stukje? Want ik ben heel benieuwd hoe Lilo eruit ziet. Ja, gaan we kijken. We have
apprehended a dangerous experiment. Where is he? He escaped. He is trying to find the police cruisers. He took the red one. What hideous planet is caught in your crosshairs? Shooting star! I wish for a friend. Like a best friend. He's so cute and fluffy. He is your responsibility. Got it. We promise. Yeah. Down from there. Look like an angel. Jullie zitten al helemaal in de animatiefilms, hè? Dus het pakt je gewoon, hè? Ik hoor het, ja. Net voordat Elvis begint te zingen, houdt die trailer op. Dat is toch ook jammer? Ik vind het wel een goede Lilo. Ja. Ik dacht eerst, nee, maar toen dat haar helemaal warrig ging... Ja, ze heeft het ondeugende. Leuk, hè? Oh, ik heb er helemaal zin in. Misschien ga ik toch stiekem wel naar de bioscoop. Achterin ergens, als niemand me ziet. Ja, maar het mooie is... de eerste film is al lang geleden. En het is echt een film voor jong en oud. Ja. Daar zetten ze goed op in. Ja, heel erg leuk. Dank je wel daarvoor. Terug naar jou, Stan. Want er is nog meer als het gaat om spelen in Horst aan de Maas. Speelkwartier? Ja, IO Speelkwartier. Ik maak vandaag een klein uitstapje. Dat is eigenlijk niet helemaal mijn expertise, maar dit is toneel. De Matrix Toneelvereniging die bestaat 100 jaar. En die gaan echt best wel een groot jubileumvoorstelling geven. Ze hadden dat eigenlijk al in corona willen doen, want toen bestonden ze 100 jaar. Ging helaas niet. Ja. Dus dat hebben ze nu groot aangepakt. Ze hebben op het Matrixveld in Metrik, aan de Dr. Droezenweg, een oude machineloods echt helemaal omgebouwd tot theater. En ja, daar moet je eigenlijk gewoon gaan kijken. Het is een heel mooi verhaal over de crew van Tovri, de spelers eigenlijk die als spelenderwijs gaan ontdekken van ja, wat gaat ons jubileumstuk eigenlijk worden. En in dat spel vervaagt op een gegeven moment heel erg van wat is nou realiteit en wat is spel. En dat is heel leuk om te ontdekken die avond. En wat er heel uniek is aan die show ook, is dat alle spelers het hele stuk op het toneel staan. Geen enkele keer... Nee, iedereen is daar constant aanwezig. Dat is intens, zeg. Ja, maar dat wel ook. Ik heb stukjes mogen zien al en het is echt wel een aanrader. Ik ken een aantal spelers die hierin meedoen en die hebben mij ook al getipt, je moet echt komen, dit wil je zien. En wanneer gaat het plaatsvinden? Het zijn 8 voorstellingen. De première is 16 mei, die is inmiddels uitverkocht. Er zijn nog wel wat tickets beschikbaar. Maar 17 mei en de daaropvolgende weekenden zijn er nog voldoende voorstellingen. En er zijn nog een aantal tickets. Dus ik wil alleen maar aanraden, kom daar zeker kijken. Want het is een hele mooie ervaring en in een hele mooie setting. Waar kunnen we meer zien? www.tovri.nl of je kunt volgen op de socials IO Speelkwartier. Lijkt me logisch. Dankjewel, Stan. De afsluiter is voor jou, Miluska. Nee, sorry. Nee, dan zeg ik weer Miluska. Miluska is de schrijver. Zij is de schrijver. Ja. Oh, wat heftig. Want ik zag hem al staan. Klopt. Ik heb straks even met jou gekeken al. Ja. En toen zei je al van, ja, dit is een... Het is een grijpend boek. Ja. We hebben vorige week, tussen 14 en 20 mei is week een Nederlands debuut. En toen kwam ik dit boek tegen. En ik ben niet zo bekend met Nederlandse televisie, maar die gezichten dacht ik, dat ken ik van ergens. Dus ben ik een beetje door gaan bladeren. Ja. Het is echt een intensief boek. Ze vertelt veel over haar worstelingen om weer zichzelf te vinden. Waar het thuis is, waar het moederland is, zoals het boek heet. Ze is in 2017 is op hemelvaart haar vader is overleden. En daarna is een korte tijd tweede huwelijk gestrand, flink ziek geworden, baarmoeder alles rijdt, maar ook zwaar depressief. Dus het is een stapeling van wat allemaal fout kan gaan. En toen heeft ze besloten om kinderen bij hun vader te laten en dan ging ze naar haar moeder. Die ging voor haar zorgen, terwijl ook in het bejaardenhuis woont. En tijdens gesprekken met de moeder en ook over gewoon nadenken over het leven kwamen heel veel verhalen van vroeger. Want zij is in Curaçao geboren en ik denk intussen 5, 6 keer van Curaçao naar Nederland, van Nederland naar Curaçao. Echt heel vaak verhuisd. Familiegeschiedenis. Maar wat ik leuk vond, dat heb ik tegen jou ook gezegd. Iemand stelt zichzelf volledig bloot. Vertelt heel veel, heel diep over de privé-worstelingen. Ook alle gebeurtenissen binnen haar familie. Haar vader was blijkbaar ook een gewelddadige man. Dus, maar op een bepaalde manier dat niemand schuld krijgt. En niemand wordt echt zwart gemaakt. Het is toch
heel bijzondere manier geschreven, vond ik. En, ik zag het, ik kom ook niet uit Nederland, dus de vraag waar is dan thuis? Waar je geboren bent, waar je kinderen geboren zijn, waar je woont. Dat blijft gewoon draaien. Dus daar hebben ze wel mooi antwoorden gegeven. Dus ik raad het wel zeker aan. Nou, alleen al hoe jij dit vertelt, hangen we aan je lippen. We zijn er stil van. Moederland heet het boek. Miluska Meulens is de auteur. Ga dat zeker eventjes opzoeken. En anders vind je het altijd in je lokale bibliotheek natuurlijk. Dank jullie wel voor vanavond. Dit was het weer. Meer activiteiten vind je natuurlijk op onze site. Fijn dat je gekeken hebt. En graag tot volgende week weer. Tot dan.